Wat voor kutleven heb je erbij? Ja. Maar dit is puur niet hoor. Er ligt eentje dronken hier al, maar... Dronken vrouw erbij? Slapen. Wat zeg je? Kan ik eens slapen? Nee, ik lig niet te slapen. Lukt je niet te staan? Een kreetje over je hoofd? Waarom maak je nou een filmpje? Nou, dit is een mooi uitzicht. Dat is mooi. Hier liggen de jongens weer. Hè? Lekker jongens. In coma. Zwaar leven of niet? Hè? Hey. Gerrit, ben je nog wakker? Oké, dat gaat wel omhoog. Nou, dit is het. Heel mooi. Nou, ik zeg, au revoir van de laatste dag vanuit Frankrijk. Au revoir.